ONS Snits maakt het hem op voor de bekerwedstrijd in Ajax. Er worden 250 Ajaxiden verwachten. Die het met de eigen auto komen maaien, maar wel via een speciale route. Er wordt een extra tribune plaatst voor de Ajaxiden. Het is net een risicowedstrijd. Er is dan net een neetverwarring van kracht. Morgen is het koningin Beatrix die het Snits een beziete brengt om het nieuwe theater te openen. Om 11:30 begint dat. En jongens is het AZ die het speelt in Snits Wietswat. In Snits binnen wel het een en ander wens maar de Snitswieken qua organiseren, zei burgemeester Apotheker. De komst van beide clubs en de koninginnen is een mooie opstekker. Van de Jong is een voorwedstrijd voor de komst van de koningin. En morgenavond is een nawedstrijd voor de komst van de koningin. Maar het is ook hartstikke mooi dat zo'n stad en zo'n regio dan action laten kennen. Dat zo'n theater voor het gebied heeft. En dat die ook even gaat. Er gebeurt een heel soort, Ja. een kwartskoffertijd. Ja, maar het is een lange tijd gaat eraan vooral. En we gaan mooi gewerken en daar ben ik heel blij mee.